We gaan eerst praten met Emil Roemer, partijleider van de Socialistische Partij. De Kunduz-coalitie. Ik geloof dat ze het zelf nu de Lentecoalitie hebben genoemd. Althans, zo sprak Jan Kees de Jager er vandaag over. Maar goed, het doet er ook niet zo heel veel toe. U weet in ieder geval welk gezelschap het betreft. Namelijk het gezelschap waar u niet bij hoort. Ja. Kwam vandaag met redelijk optimistische berichten. Ze dachten dat ze er vrij snel uit zouden zijn om de puntjes op de financiële i te hebben gezet. Ergert u zich eigenlijk eraan dat u er niet bij hoort? Had u er niet graag bij willen horen? Nee, het maakt het ook wel duidelijk waar iedereen staat. Ik bedoel, laat ik gewoon beginnen met te zeggen, dat heb ik ook in het debat gezegd. Ze hebben natuurlijk in een korte tijd een behoorlijke prestatie neergezet. Als je 7 weken lang in het katshuis er niet uitkomt en na 7 weken de boel klapt en in 24 uur met 5 partijen op hoofdlijnen een akkoord maakt. Nou ja, dat is netjes gedaan. Maar u had daar niet bij willen zitten? Nou ja, ik geloof niet dat ze mij erbij wilden hebben. Maar 2, dat heeft natuurlijk ook te maken met de keuzes die zij maken. Ze hebben het katshuisakkoord als uitgangspunt genomen en gezegd van nou, daar gaan we een aantal dingen aan veranderen. En een aantal uitgangspunten die blijven. En dan weten ze dat wij daar heel anders over denken. En ja, als je met die 5 partijen al een meerderheid hebt, dan heb je een 6e of zelfs een 7e partij niet nodig. Want dat maakt het onder andere alleen maar nog lastiger dan het misschien al is. Ja, maar de vraag is toch of u het niet jammer vindt dat u er niet bij bent om voor uw achterban... Nou, ik zei al nee. Nee, maar dat is toch raar, want u wil uw electoraat bedienen met maatregelen die door de regering worden getroffen, waardoor zij een beter leven hebben, of in elk geval niet een slechter leven. Dan wil je daar toch bij zijn als politiek leider? Nou, kijk, wat ze gedaan hebben is eigenlijk een begrotingsopzet maken op hoofdlijnen voor de begroting van 2013. Nou ja, daar hebben ze een aantal uitgangspunten genomen die niet de mijne zijn. Als je nou voor verkiezingen al zoveel moet gaan inleveren om ergens bij te gaan horen dat je je geloofwaardigheid kwijt bent, dan moet je dat ook niet willen. Dat maakt wel duidelijk waar de partijen staan en wat je kunt verwachten na de verkiezingen van alle partijen die aan de verkiezingen meedoen. Dus ik vond het niet zo erg. Het maakt het hartstikke duidelijk waar de partijen staan. En, als het zo duidelijk is... Kijk, de kiezer die is nu wel aan zet. En ik vind dat ook wel in een democratie het mooie en ook wel heel belangrijk. Het kabinet is gevallen. Er is een heleboel te doen in Nederland. En dat kun je op een aantal verschillende manieren doen. Nou, de ene partij die zegt van nou, we vooral doorgaan op de neoliberale lijn die dit kabinet dit kabinet eigenlijk en ook vorige kabinet heeft ingezet. Of je doet het op een andere manier, zoals wij dat bijvoorbeeld willen. En laat de kiezer maar spreken. En dan gaan we daarna kijken wat we nog kunnen veranderen voor de begroting 2013 en vooral verder. Ja, u zegt dus, dan weet je ook waar iedereen staat. Nou, we zien nu deze partijen hier op de achtergrond allemaal met hun logo's in beeld. Ja. Dat is dus de Kunduz-coalitie, Lentecoalitie, hoe je ze ook noemt. En daarnaast heb je dan dus PVV, SP en PvdA. Is dat de andere coalitie? Nee, dat is denk ik ook geen coalitie. Kijk, wat zij hier gedaan hebben is doorborduren op wat ze in het katshuis hebben afgesproken. Ja. Of wat er eigenlijk bijna... Maar u zegt, dan is duidelijk, daar staan die partijen en daar staat u niet. Dus u staat samen met die 2 andere partijen aan de andere kant. De vraag zal dadelijk ook wel zijn of deze 5 partijen er na de verkiezingen ook nog over zo staan. Dat suggereren ze wel. Ze suggereren dat het feit dat ze tot een akkoord zijn gekomen ook consequenties heeft voor de formatie na de verkiezingen. Ja, dat ze vermoedelijk bij elkaar gaan hokken. Zeker, maar nou, dat bleek zeker niet in het debat wat we er in de Kamer over gehad hebben. Want als we even doorvroegen bij partijen van, maar gaat u dan bijvoorbeeld toch nog niet door om bezuinigingen rondom de geestelijke gezondheidszorg nog verder weg te halen. Puntjes, maar ze zaten ook hier aan tafel. Toen hebben we nadrukkelijk gevraagd. Zegt dat Arie Slob bijvoorbeeld, die zijn met zoveel woorden. Ja, natuurlijk, dat heeft consequenties. Dit is de eerste keus voor de formatie na de verkiezingen. Het mooie is dat we dit dan ook voor kunnen leggen aan de kiezer. Ja. Maar goed, dat betekent dus dat er 3 partijen overblijven. En dan vergeten we even voor het gemak de SGP en de Partij voor de Dieren. Maar dat zijn 1, 2 of 3 zetels. Nou, je ziet de afgelopen periode dat ze toch behoorlijk nodig kunnen doen. Ja. En dan hou je dus over aan die andere kant de PVV, de SP en de Partij van de Arbeid. Ja. Maar zo simpel is het niet, zoals je het nu stelt. Kijk, als de kiezer dadelijk gesproken heeft, dan krijg je andere verhoudingen in de Kamer. En dat betekent dus ook dat alle mogelijke opties voor coalitievorming compleet openstaan. Mochten partijen ter linker of ter rechterzijde het heel erg goed doen, ja, dan kun je zo'n verkiezingsuitslag niet zomaar terzijde schuiven. En die gaan natuurlijk vervolgens ook proberen om te kijken van wat zijn voor ons wezenlijke dingen die we in een nieuw akkoord voor de begroting 2013, maar vooral voor veel later. Ja. Want het is een langere termijn, denk ik, veel belangrijker nog dan alleen die begroting voor 2013, waar iedereen zich nu een beetje blind op zit te staren. Ja, en dat komt natuurlijk omdat Brussel tegen ons, Nederlanders, heeft gezegd, denk eraan, die 3%, daar moet je je aan houden. Dat is vandaag nog eens bevestigd door Brussel. En als uw plannen worden uitgevoerd, ik geloof dat onze collega het hier voor liggen, dan komt u niet aan die 3%. In 2013 niet, nee. Dus dat maakt het voor u moeilijk om straks mee te doen
met partijen die wel vinden dat je je aan 3% moet houden. Zeker, en daarom hebben we ook verkiezingen. Ja. En dan krijg je ook nieuwe verhoudingen na 12 september. Ja. En daarom heb ik ook gezegd, ik vind het prima dat zij dat gedaan hebben. Dat toont lef. Ik vind ook dat ze ook een aantal positieve dingen eruit gehaald hebben. Een aantal bezuinigingen hebben teruggedraaid waar ik blij mee ben. Er zitten een aantal dingen in waar ik helemaal niet blij mee ben. Die ik ook heel schadelijk vind. Een btw-verhoging vind ik echt rampzalig voor de economie. Maar belangrijk is nog de hervorming. Hè? Dus die zitten er ook niet in. Ontslagrechten, AOW. Nee, maar die zitten er ook... Eigenlijk zitten er helemaal geen... Kijk, als je zegt van we halen 4 miljard bij de btw... dat heeft niks met hervormen te maken. Ja. Als je zegt van we halen... het hele pensioenakkoord overhoop. Dat is ook helemaal geen hervorming. Iets anders natuurlijk. Dus een vrij fundamentele vraag of je je aan die 3% gaat houden van Brussel of niet. Ja. En de SP zegt eigenlijk, wij gaan ons daar niet aan houden. Wij gaan er in 2013 niet aan houden. En dan realiseert de SP zich wat de consequentie daarvan is. Want volgens mij is het zo dat je een boete van Europa krijgt. Die is 1,2 miljard. En als je een procentje meer rente betaalt op je staatsschuld... kost dat 6 miljard per jaar. Dan moet je nog een stuk verder ombuigen. Ja. Dus eigenlijk, kijk, het probleem is nu de overheidsbegroting is niet op orde. Er moet iets aan gedaan worden. En de SP zegt eigenlijk, we doen het nu niet, we doen het later wel. Het is niet alleen de SP. Het is gelukkig, kijk, als ik nou de enige in de hele wereld zou zijn... dan zou ik zeggen van... maar samen met de PVV en de Partij van de Arbeid. Maar in 2015... Laat ik dit even zeggen. Want het is... Op de manier zoals jij dat nu stelt... van we moeten per se die 3% gaan halen... vanwege een afspraak die we eerder, een aantal jaren geleden gemaakt hebben... dan ben je louter en alleen aan het kijken naar de cijfers... voor de begroting van 2013. Niemand zit te wachten op een begrotingstekort. Ook wij niet. We hebben niet veroorzaakt, maar we zitten er niet op te wachten. Maar vervolgens... Het is geen begrotingsevenwicht, maar het is een begrotingstekort. En 3% was de grens. Maar jij weet als geen ander dat als wij nu... heel hard gaan bezuinigen en vooral verkeerde maatregelen gaan nemen... die funest zijn voor de economie, dat de schade alleen nog maar groter is. Nou, dat hangt ervan af wat je doet. Maar ik heb dit gelezen en ik dacht, nou ja, dat is mooi. De SP komt met een eigen plan, het sociale alternatief. Ja. En dan zie ik welke stappen er worden genomen. Nou, er zou een positief alternatief zijn voor het midden- en kleinbedrijf in Nederland. Maar ik zie zelfs afschaffing van de glastuinbouw... en allerlei lastenverzwaringen voor het bedrijfsleven. Extra kosten als je mensen in dienst neemt. Het lijkt me helemaal niet goed voor de economie wat hierin staat. Dus ik zou... je zit er een beetje half doorheen te shoppen, dat maakt. Nee, maar ik heb het helemaal tot het einde doorgelezen. Daar ben je ook voor ingehuurd. Nee, ik ben er niet voor ingehuurd en het is 10 pagina's. Ja. Dus dat is makkelijk te doen. Nee, kijk, wat wij vooral gezegd hebben is... als jij nu heel erg hard gaat bezuinigen... veel te snel in een korte tijd gaat bezuinigen... dan is dat rampzalig voor de economie. Ik heb die BTW al genoemd. Ja. Maar je krijgt hele negatieve effecten op de groei. Dan krijg je zelfs nog langer krimp. En als je langer krimp hebt, betekent dat ook meteen... dat je als overheid minder inkomsten gaat krijgen. En dan krijg je meteen weer die Pavlov-reactie, minder inkomsten. Dus we moeten nog harder gaan bezuinigen. Dit is economieboekjes verhaal. Ja? Ben je dan bereid om de consequentie te trekken... dat je bijvoorbeeld 1% extra rente betaalt, dat is 6 miljard... dat je een boete krijgt van Europa, 7,2... dan moet je dan ook op de Nederlandse burger afwentelen. Je suggereert dingen die dus ook niet waar zijn. Waarom is het niet waar? Als je de begroting niet op orde hebt, dan gaan de markten... De boete. Die zal er niet komen. Daar ben ik ook wel heilig van overtuigd dat die er ook echt niet gaat komen. Vrijdag maken ze in Europa ook even bekend... wat de economische groei in heel Europa zal doen. En dan zal blijken dat het in veel meer landen een behoorlijke recessie is. Dat is formeel zelfs een regel om je niet aan... het begrotingstekort te houden. Maar wat ik veel belangrijker vind, is... want nou ben ik bijna geneigd om het weer te gaan doen... om een discussie over 3% te gaan houden... de consequenties van al die bezuinigingen. Wat wij aan het doen zijn als wij... zeker het vorige kabinet met Katshuis, maar ook wat er in het Koendersakkoord staat... Die boete komt er niet, zegt u? Nee, daar geloof ik niks van. Hoe weet u dat? Ja. Wat heeft u bronnen in Brussel die dat u hebben verteld? Ik heb er vandaag echt niet horen zeggen dat het per se voor Nederland doet. Dat is 2. Nee, dat verwacht ik ook niet. Nee, dat verwacht ik ook niet. Omdat het veel belangrijker is om vertrouwen te hebben... dat wij voor de langere termijn de boel op orde krijgen. Ze zien nu ook wat de consequenties zijn... in bijvoorbeeld Zuid-Europese landen van veel en veel te hard bezuinigen. Maar daar kunnen we natuurlijk niet Nederland mee vergelijken met een Zuid-Europees land. Wij zijn bij de rijkste landen ter wereld. Juist daarom is het veel verstandiger... om slim met je begroting om te gaan de komende jaren. En wat ik er vooral bij wilde zeggen... als wij al die bezuinigingen die ze van plan zijn door te gaan voeren... dan zie je een enorme kaalslag sowieso in de publieke sector. Dat moet je met elkaar niet willen. 2, je ziet dat er enorm wantrouwen
van de mensen in de economie, in de politiek alleen maar aan het groeien is. Dat moet je met elkaar niet willen. Wetende dat Nederland een van de rijkste landen in Europa en ook een van de wereld is. Er staat tegenover, dus, en dat zal u ook worden voorgehouden tijdens de verkiezingscampagne, dat een van de landen die regel heeft bedacht van die 3% is Nederland zelf. Ja. En dan is het een beetje raar om je daar niet aan te houden. Daarom merk ik ook dat die hele discussie om per se die 3% te halen veel meer is ingegeven om het gezicht van Nederland te redden dan dat het slim is voor de economie. We maken namelijk veel meer kapot. Dat is natuurlijk niet het enige. Want uiteindelijk wat de SP zegt is, kijk, die andere partijen willen ook niet graag bezuinigen. En alle maatregelen doen pijn. Dus die willen dat ook niet. Alleen de SP zegt, we hebben een begrotingsprobleem. Het enige is, we gaan dat niet nu proberen zo snel mogelijk op te lossen. We doen dat op lange termijn in 2015. We zien wel. En dat is doorschuiven naar later. Dat vind ik er onverstandig aan. Ja, nee, maar het is veel verstandiger om door te schuiven naar later. Om nu die bezuinigingen in de zorg, de eigen bijdrage zo fors op te laten lopen dat mensen stoppen met de GGZ. Het is heel verstandig om. Ik ga niet de Koenderscoalitie verdedigen. Ik zeg alleen wat er hier ligt is niet echt een alternatief. Kijk, dit is het alternatief voor de langere termijn. En daarom heb ik ook gezegd, staar je nou eens niet zo blind op 2013. Zorg dat je voor de langere termijn de boel op orde moet hebben. Want dan moeten alle partijen, ook wij. Dit is voor u niet onderhandelbaar. Nou kijk, het gaat mij om de consequenties van de bezuiniging die wij doen. En ik heb als ze nou straks tegen u zeggen, je mag meedoen, maar wel even aan die 3% houden. Dan doen we niet mee. Zegt u dat? Nee, kijk, die 3% die zal het niet worden. Die zal het ook bij het Koendersakkoord niet worden. Nee, die zal het niet worden. Kijk, en je hoort een politicus voor verkiezingen en voor onderhandelingen nooit zeggen dat iets onbespreekbaar is, want dan zet je je compleet buiten spel. Ja. Dus 3% is bespreekbaar. Als jij mij een heleboel maatregelen zou nemen die niet funest zijn voor de publieke sector of voor het vertrouwen van de mensen in de economie of voor de economie zelf, laat maar komen. Ik heb het bij programma's en ook in het Koendersakkoord. Je kunt ook meedoen met de regering. Nee, maar kijk, wat zij gedaan hebben is. Als het bespreekbaar is. Nee, kijk, wat zij gedaan hebben is veel te hard op die 3% gaan zitten. En zij komen er zelf ook niet uit zonder vergaande maatregelen die echt de zorg behoorlijk afbreken, die mensen een enorme afstand zetten. Een heleboel dingen draaien ze ook niet terug. Bijvoorbeeld het inkomen van mensen met de allerlaagste inkomens. Wat het Katshuis en het vorige kabinet heeft afgesproken. Dat heeft u net al gezegd. Nog even één vraag. De PVV is ook tamelijk anti-Europees. Niet op dezelfde wijze als u. Ook zegt, maar. Nou, omdat u ook een beetje anti-Europees bent. Dat blijkt wel over wat we over die 3% hadden. Is een combinatie van u met de PVV onderhandelbaar? Nou, dat lijkt me bijna uitgesloten. Waarom eigenlijk? Omdat het standpunt van de PVV op hoe zij mensen tegenover elkaar zetten, dat zij onderwerpen hebben die ik behoorlijk tegen de discriminatie aan zie zitten. Als ik zie hoe zij nu in één keer ook richting de EU dingen opperen, dat ik zeg van nou, dat is zo ver van de realiteit af. Dan zet je je compleet buitenspel. Uit de EU stappen bedoelt u bijvoorbeeld? Ja, dat is echt ik zeg het omdat u net zei, maar vooral die een opmerkingen. politicus moet nooit van tevoren zeggen dat iets. Nee, maar als je echt op een dusdanige manier mensen tegen elkaar opzet en mensen met een andere geloof sluit u bijna. Uit? Nou ja, ik heb het altijd gezegd. Het is voor mij. Ja, als het net zo waarschijnlijk als een fusie tussen Ajax en Feyenoord. Dat kan. Sluit u het uit of niet? Dus dan sluit ik het zo ongeveer wel uit, ja. U sluit het uit.